boatte vroeger al met houten blokken en ik boatte vroeger al met textiel. En ik vond textiele werkvormen op school ik altijd al heel leuk, dat nievelwerk. Maar de combinatie van blokken, houten blokken en dergelijke bouwen en textiel erin spannen, dat heeft zo'n enorm raakvlak met het woordenmaatje. Het is eigenlijk exact hetzelfde. Ik ben nog steeds maar dezelfde bouwwerken ondergang, alleen nog nou op een volwassen manier en mooi textiel. Maar dit maak ik vroeger van Lego blokjes, houten blokken en de boesdoeken van ons mem. Toen ik nog op de opleiding zie, dat wie in 1994 tot het jaar 2000, kunst en design heb ik die in Ljouwert. Toen kwamen wij in het tweede jaar in aanraking met het maaien van woorden. En toen ik die woordenmallen zag en het veld was daar doorheen een spannekist, ja, toen wie ik eigenlijk al verkocht van dit is wat ik mooi vind. Dit is mijn vak. Nou, dat weer 2003. Ik was acuut ziek van de een op de dag. Ik kreeg vanuit het niks suikerziekte, diabetes type 1. Ik wie in een weekentijd 15 kilo lichter. Nou, ik ben al net heel zwier, maar toen woog ik op mijn lichtst 64 kilo. En ik ben heel in coma in het ziekenhuis te lonen gekomen. En ja, vanaf dat moment dan moest ik leren te leven met kunstmatig insulinetatjeni. En die leven opnieuw balanceren. En ik ben het eigenlijk uit het eeg verlen, het woorden maaien. Het kwam met name omdat mijn lief net meer voer wat ik zelf voer. De motoriek weer verdween, ik heb zere spieren, hormonaal ging ik van alles. Het is een hormonenziekte, dus het gaat alle op en del. Dus ik heb net meer het geduld om het te maaien. Ik heb nog wel een skofje dienen, maar ik vond het net meer fijn. Het viel net lekker. Het was vorig jaar maart. Ik wie op dat stuit al dwaan maar beeldend werk. Maar ik merkte dat ik daar wat in vast roem. Ik kwam net tot een eindproduct. En in die periode wie ik nog dwaande mooi toneel en mooi muziek. Ik kwam op een dag thuis en ik ging op een bank lezen. En ik werd niet een. Ik stwat gewoon in, ik werd gewoon deerwurg. Ik denk, waar komt dit nou in waai? Vanuit het niks kwam naar Bob een borreling van Koos. Jongen, ik weet wel waar sto terug verder in. Toen moest het woordenmaatje weer oppakken. Het Escher Museum hier een foto van mij op Instagram liked. En dat vond ik grappig. Dus ik ben even beschingongen op die Instagram-account van het Escher Museum. En toen kwam ik die aankondiging van deze wedstrijd in. Ik dacht, oh, nou dat is wel heel grappig. Nou, ik had er eigenlijk net hoe nooit dacht, ik heb me direct opjoen op dat moment. En dan joust hij op en dan wordt hij hoe het wordt nomineerd uit de saffele uitsturingen. En verder het wist 16 in Den Haag. En dan krijg je de eerste prijs. Dat was echt heel mooi, prachtig en tegelijk overweldigend. Ja, een bevestiging van was het kist.